Vooral voor onze mensen zit dit een heel soort. We merken gewoon dat mensen, ik krijg wel eens tegen dat ze op het moment dat ze ergens de Rijnbogenvlag wappert bij een sportvereniging, bij een squalle, bij een bedrijf, dat mensen zeggen ik voel me veilig en welkom. En ook geen vlaggen, maar 2 Rijnbogenbankjes in het Dokkumer Centrum. Op de Breedstraat waren de beide bankjes tiesdje aan het eind van de middag onthuld. En de 2 bankjes binnen de eerste in de gemeente, maar zeker net de laatste. Op dit moment in eerste instantie natuurlijk de beide bankjes in Kolm en Verwert. En Den Jonker zet ook heel bot in op gesprekken met op squallen, bij de sportverenigingen. Om daar verder te zeggen van nou jongens, hoe kunnen we met z'n allen verzwaren dat iedereen zich veilig voelt bij ons. Van Leni Lap, een van de karloekers van het Rijnbogenproject, wie het echt een bijzondere dag. Zij zegt vooral dat er nog wel wat te winnen is. Er zijn mensen die er heel makkelijk vooruit komen en die zich zien laten. En er zijn mensen die dat volle moeilijker vinden. En op dit stadium zien we ook dat er de ouders van LHBT'ers, maar broers en zussen zich nou ook zien laten. En ik via de kerken. En om mij elkaar zichtbaar te wijzen, wil je in een grote familie. En daar gaat de kracht van uit.